Face of Frio, uh, grote première van Vergeet Barbara. Ik zou dan denken, ja, een vrouw in de kast, jij speelt Barbara. Klopt, ja. Maar ik ben niet de enige vrouw. Ik ben niet de enige vrouw. We hebben ook nog Goede de Raad en, uh, en Charlientje. Maar ja, ik ben Barbara. Ja. Wordt er voor jou gevochten in deze musical? Gevochten? Nee, dat is misschien een groot woord. <laughs> maar Barbara zet misschien toch wel een beetje het dorp op stel. Uh, wie is ze? Wat komt ze doen? Uh, wat gebeurt er allemaal? Als zij binnenkomt, dan is het allemaal een beetje chaos. Leuke musical? Ja, ik vind het wel. Ik amuseer mij heel erg. Uh, we hebben een ongelooflijk leuke bende, dat uh, eerst en vooral. Uh, iedereen uh, gaat er echt voor en we amuseren ons rot. Maar daarnaast is het na Daan zijn 40-45 ook wel leuk om eens iets luchtig te hebben. Uh, en ik ben zelf een hele grote wielturf van, dus dit is een cadeautje voor mij. Ja. Ja. Ja, en wat is het mooiste cadeau dat Wil ooit geschreven heeft volgens jou? Ik ben zelf echt uh, heel erg fan van Het Kan Niet Zijn. Da, maar ja, dat is uh, kiezen tussen allemaal ja, prachtige nummers, hè, dus dat is aardsmoeilijk. Ik, ik, ik zou er nu tien keer een opnoemen die ik allemaal fantastisch vind. Maar ik ga, als ik er eentje moet kiezen, ga ik voor Het Kan Niet Zijn. Ja. Liedjes kiezen van Miltura is altijd verliezen. Ja, klopt, klopt, klopt. Je zou ze allemaal moeten kunnen zingen om het goed te doen. Hoeveel zing jij er vanavond? Oh, um, op de scène een stuk of twee, drie, maar backstage zing ik alles mee. <laughs> ik kan niet zwijgen op die liedjes. En welke zing je op de scène? Um, mag ik dat al verklappen, Peter? Wel, ik ga voor uh, Als de Muren Konden Praten. Een hele mooie en uh, uh, verboden... Uh, droom niet meer. Ja, Verboden Dromen heet dat eigenlijk. Ja. Ja. Zeg, en uh, Als de Muren Konden Praten. Dat is een van de lievelingsnummers van Gert, dacht ik. Heb je hem al vaak zien... Een traantje zien wegpinken bij dat nummer? Um, nee, maar ik weet dat het zijn lievelingsnummer is en, um, en ik denk dat hij er wel elke keer van geniet. Ja. ja.